1 januari, nieuwjaarsdag. Welkom bij Omroep Zeeland. Namens iedereen hier bij Omroep Zeeland een heel gelukkig en gezond 2026 toegewenst. Het nieuws in Zeeland. Beheersbaar, maar druk. Zo is de jaarwisseling in Zeeland verlopen. De brandweer moest vaker in actie komen dan de afgelopen jaren. Toch bleven grote incidenten in Zeeland uit. We zijn ontzettend blij dat het in Zeeland relatief rustig verlopen is. Zeker als je kijkt wat er in het land en in de rest van onze eenheid gebeurd is. Prijzen wij ons gelukkig dat we toch een beetje weer door het oog van de naald zijn gekropen en het relatief rustig hebben kunnen houden. Relatief, want ondanks dat de ME dit jaar niet in actie moest komen, waren er ook in Zeeland wel degelijk incidenten. Zo werden er op meerdere plekken cobra's naar agenten en politiewagens gegooid. Je kunt je voorstellen dat het niet fijn is als er een halve handgranaat richting jou of je auto gegooid wordt. Dat brengt mensen echt uit balans. En nogmaals, ik vind dat vreselijk om te zien en ik wil echt dat we dat gaan uitbannen. Er raakten geen agenten gewond. Dan naar de brandweer. In totaal waren er 92 uitrukken. Voornamelijk voor buitenbrandjes, die er opvallend veel waren deze jaarwisseling. Wat wij merken is dat er veel meer brand lijkt gesticht te zijn. Caravans, aanhangwagentjes, bushokjes. Er zijn ook een aantal auto's in de fik gevlogen vlakbij woonhuizen. Nou, dat levert voor mensen echt hele linker angstaanjagende situaties op. Het is gewoon kostbaar, betalen we met elkaar. Hè? Het is niet gratis. Hoe groot de schade in totaal is, moet nog worden berekend. De hulpdiensten zagen daarnaast ook dat er veel meer vuurwerk werd afgestoken vanwege het mogelijk aanstaande vuurwerkverbod. In Oostkapelle zamelde een vriendengroep €6.000 in voor een vuurwerkshow die veel bekijks trok. Wij zijn met ons groepje zijn we gewoon puur vuurwerkliefhebbers. Dat je dit voor het dorp kan doen, maakt het alleen maar mooier. En zo'n vuurwerkshow smaakt naar meer. Afwachten op wat de overheid zo meteen gaat zeggen en dan hopen dat wij daarin positief op kunnen inspelen. Ja. Met meerdere vuurwerkshows in de komende jaren. Ja, dat lijkt mij fantastisch dat we dat ook in Zeeland en in Nederland kunnen gaan krijgen. Ja. Maar zover zijn we nog niet. Ik denk dat dat een proces is van jaren, misschien wel tientallen jaren, helaas. We kwamen opeens op het idee vanmorgen. We dachten, we gaan gewoon meedoen. En dat kan met een nieuwjaarsduik last minute worden besloten als het niet wordt afgelast. Want op sommige plekken in Zeeland ging het niet door vanwege harde wind en een onrustige zee. Hier in Wemeldingen besloten ze het wel door te laten gaan. Het is hier een mooie hoek wat de stroming betreft en zo. De warming-up is goed geregeld en zo. En wat alles goed geregeld. Dus wij durven het wel aan. Heel koud. Echt heel koud. Meteen er nog steeds pijn. Lekker fris begin van het nieuwe jaar. Ja, het is koud vooral. Ja, wel leuk natuurlijk omdat iedereen het doet, maar voor de rest ja, gewoon koud. Wat vond u van de opkomst? Ja, daar ben ik echt positief over. Ik had de voorinschrijving viel een beetje tegen. En er zijn er nog een heleboel die op het laatste moment ingeschreven hebben. Dus als ik een schatting heb, denk ik toch dat er nog wel een 125, 150 man ingesprongen zijn. Ondanks de kou is er niets ernstigs gebeurd. Ik heb net een gesprek gehad nog even bij de EHBO. Ze hebben slechts 1 pleister moeten plakken. Jaren terug waren het er 50. Dus wat dat betreft is alles goed verlopen. We kunnen deze dijk op een hele goede manier afsluiten. Een record vannacht bij de inschrijvingen voor de 23e editie van de Kustmarathon. Traditioneel was de belangstelling het grootst voor de wandelmarathon. Binnen 1 uur en 19 minuten waren alle startbewijzen verkocht. En ook de marathon was populair. Vanochtend om 10 uur was het uitverkocht. Dit jaar zijn er ook 2 nieuwe onderdelen. De Kenny Trail, die kan je samen met je hond lopen, en de Beach Challenge. Dit onderdeel is een combinatie van hardlopen en krachtoefeningen. En ook die startbewijzen zijn allemaal uitgedeeld. De Kustmarathon wordt gehouden in het eerste weekend van oktober. De horeca in Middelburg baalt, want de directe lijn met de politie in de stad, de zogenaamde horecatelefoon, stopt op 1 januari.
En niet omdat er nooit gebeld wordt. Die bellen we heel vaak, voornamelijk preventief. Als we zoiets hebben van joh, zit even in die pluis of we zien wat zijn incidenten geweest op straat met wapens bijvoorbeeld. Die lijn ligt dan heel snel en daar kan je ook op acteren. Het verdwijnen van de directe lijn zorgt dan ook voor onbegrip. Ik begrijp er helemaal niks van. Hij is er 19 jaar is hij op straat geweest. Wij zijn als portiers en eigenaars de oren en de ogen van de stad en zeker van de straat. De incidenten in de Vlasmarkt zijn toegenomen. En om dan juist te zeggen, we trekken de stekker eruit, we halen die telefoon van de straat, daar begrijp ik echt helemaal niks van. Volgens de politie wegen de voordelen van de horecatelefoon niet meer op tegen de nadelen. Een melding via 112 zorgt ervoor dat de meldkamer het overzicht houdt en de juiste middelen kan inzetten en de incidenten goed kan registreren. Dat is lastiger als er gebeld wordt via de horecatelefoon. Wel wordt er nog gekeken naar alternatieven. Dat is via de 112. Daarbij zijn we nog in de ontwikkeling. Dus hoe dat verder gaat, dat weten we eigenlijk nog helemaal niet. Maak je je er zorgen over? Ik maak me er wel zorgen over, ja. Niet alleen voor de veiligheid van de stappers, maar ook voor mij en de portiers. Vandaag was een natte en winderige start van 2026. Voor de nieuwjaarsduikers was het bikkelen met een lage gevoelstemperatuur en een behoorlijk onstuimige zee. Vanavond en vannacht lokaal nog een bui ook. Maar op de meeste plaatsen blijft het droog en er is ook flink ruimte voor wat opklaringen. Het koelt af naar zo'n 3 tot 5 graden en de vrij krachtige tot krachtige noordwestenwind blijft staan. Morgen wordt het met 3 tot 5 graden ook redelijk zonnig en we krijgen te maken met een zogenaamde glijbaan. Een noord- tot noordwestelijke aanvoer van koude lucht zorgt ervoor dat de relatief warme Noordzee een glijbaan wordt voor buien. Vanaf de middag trekken deze buien ook over Zeeland en deze buien krijgen steeds meer een winters karakter. Nou, die glijbaan van buien die houdt de komende dagen aan met iedere dag kans op natte sneeuw of misschien wel sneeuw. Vooral landinwaarts. Lokaal kan er in het weekend een paar centimeter vallen. De maxima liggen hierbij tussen de 2 en de 4 graden en de minimumtemperatuur rond of net onder het vriespunt. En tot zover deze eerste Zeeland Nu van het jaar. Meer nieuws op onze site, app en de socials. Nog een hele fijne avond.